प्रभ निर्विघ्नं मे कुरु देव सर्वकार्येषु सर्वदा नीलांभुज श्यामल कोमलांगं सीता समारोपित वाम भागं पानौ महासायक चारु चापं नमामि रामं रघुवंशनाथं जनक सुता जग जननी जानकी अतिशय प्रिय करुणा निधान की ताके जुग पद कमल मनाऊं जिनकी कृपा निर्मल मति पाऊं या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता नमस्तच्छै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तच्छै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तच्छै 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 नमो नमः ओम प्रणवौ पवन कुमार खलबन पावक ज्ञान घन जासु हृदय आगार बसहु राम सर चाप धर श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार वरणौ रघुबर विमल यसु जो दायक फलचार सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल हरण।
हारी द्रवहु सुदशरथ जीर विहारी द्रवहु सुदशरथ जीर विहारी। इस पावन मंदिर में सभी को सबसे पहले मेरी माँ को चरणों में प्रणाम, बड़े लोगों का आशीर्वाद चाहेंगे, भाइयों बहनों सभी को मेरा राम राम, बच्चों को बहुत प्यार। श्री आचार्य दिनेश जी पंडित जगन, बहुत खुशी की बात है कि आज हम इस रात्रि में एकत्र हुए हैं। सातवीं रात्रि है जहाँ पर हम श्री रामचरितमानस के माध्यम से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जीवन क्या है, जीवन का उद्देश्य क्या है और रामचरितमानस हमें क्या दे रही है। दामस नेरे योमस मैशस जेर वेलकम जेर फाइन दैट यू हियर आल आवेसिग बेंट फॉर द सेवेंथ आवंड हियर। In de uitnodiging staat dat wij 9 avonden bij elkaar komen. Dat is inderdaad waar, maar de 10e dag is bijgekomen. In de uitnodiging staat waarom de inhoud van de Sri Ramcharitmanas tijdloos is. We hebben meerdere avonden besproken dat de Ramayana, het geschrift die wij als Ramayana noemen, in principe geen Ramayan, maar Sri Ramcharitmanas heet. Dat is dus het werk van Goswami Tulsidas. Waarom is de Sri Ramcharitmanas bedoeld voor de gehele mensheid? En hoe wij deze levenslessen kunnen toepassen in de dagelijkse praktijk aan de hand van de kathas die wij met elkaar bespreken, bezingen, probeer ik antwoord op deze vragen te geven. Toch is een microfoon pietje hoor, oké? Hij moet een stukje naar achter of ietsjes hoger. Ik wil starten met u met een bhajan. Ik zing voor, probeert u mij na te zingen. En bhaiya log, aap log begeleid kan het bahut achhi baat hai. बोलिए श्यावर रामचंद्र भगवान की अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणं जानकी वल्लभम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणं जानकी वल्लभम कौन कहते हैं भगवान आते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं तुम मीरा के जैसे अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणं जानकी वल्लभम राम नारायणं जानकी वल्लभम कौन कहते हैं भगवान खाते नहीं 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 बेर सबरी के जैसे खिलाते नहीं बेर सबरी के जैसे खिलाते नहीं
अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम् कौन कहते हैं भगवान सोते नहीं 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 माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं माँ यशोदा के जैसे अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभं राम नारायणं जानकी वल्लभं कौन कहते हैं भगवान नाचते नहीं कौन कहते हैं भगवान कौन कहते हैं भगवान नाचते नहीं कौन कहते हैं भगवान नाचते नहीं गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम् राम नारायणं जानकी वल्लभम् राम नारायणं जानकी वल्लभम् राम नारायणं जानकी वल्लभम् बोलिए स्यावर रामचंद्र भगवान की जय दामस एंड हेरे वी हैव द ईस्टर आवंड फ्रॉम द कथा besproken wat Raamnaam is. Tweede, wie is Raam? En derde, wat is de essentie van de Ramayana? Op de tweede avond was het verhaal over Bhagwan Shankar en Mata Sati en hoe Mata Sati haar lichaam verliet om terug te komen als Parvatiji en dan in het huwelijk te treden met Bhagwan Shankar, waarna zij hem de vraag stelt van wie is Raam nou? Raam heb ik zelf gezien, maar ik zit toch met mijn twijfels. En dezezelfde vraag heeft eerder Bharadwaja Rishi, die Bhagwan Raam gezien heeft, ook gesteld van achteraf heb ik die twijfels ook. Maar er is een derde vragensteller en die heet Garud. Die heeft Bhagwan Raam ook gezien. Maar ook hij zit met vraagtekens. En als we dat op de keper beschouwen, dan zijn dat precies de vragen die wij ook mensen hebben. Van wie is Raam nou? Wat kan hij voor mij betekenen? En is datgene wat deze ogen zien toch niet juist? Want een van de lessen hieruit is dat Bhagwan is onbegrensd. Bhagwan ke sima nahi hai. Apar gun. Hai na? Bhagwan is niet te beschrijven. Zoveel kwaliteiten heeft hij. Hoe kunnen wij met deze gelimiteerde ogen de grootsheid van Bhagwan begrijpen? Dus wij mensen moeten hier dus lering uittrekken dat datgene wat wij met deze ogen zijn niet altijd de waarheid is. Een heel mooi voorbeeld is een vliegtuig waarin misschien 300 mensen zitten. Als hij in de lucht vliegt, dan vertellen deze paar ogen aan ons dat het toestel zo groot is. Dat zien we ook, hè, elke dag. Dan lijkt het alsof dat toestel, het vliegtuig, zo groot is, maar het verstandelijke oog, het derde oog van Shankar Bhagwan, die vertelt ons van nee, daar komt toevallig iemand van ons die ik ga ophalen op Schiphol. Daar zitten er maximaal, of minimaal, 250 à 300 mensen in. Dus deze ogen zijn gelimiteerd.
We moeten wel vertrouwen op deze ogen, maar dat vertrouwen moet steeds ondersteund worden door het juiste verstand, je intellect, je buddhi, het onderscheidingsvermogen. Bhagwan Shankar, die zet aan Mata Parvati uiteen van Parvati, Bhagwan Ram is voor mij zelfs niet compleet te bevatten. Ik weet niet hoe groot zijn grootsheid is. Maar ik zal jou dat meegeven wat ik snap. Zo groot is Bhagwan Ram. Hij zegt van, er zijn diverse redenen waarom Bhagwan op deze aardbol verschijnt. Want dat is er niet één. Want wat zeggen wij over Bhagwan Ram? Moet ik zelf heel even spieken. Ek anih, arup anama, aj sachida, nand paridhama. Bhagwan is één, hij is anih, zonder wensen. Hij is arup, heeft geen vorm. Anama, heeft geen naam. Aj is ongeboren, sachit anand. Hij is de gelukzaligheid hemzelf, met alle kennis in zich. En Pardhama is buiten ons vermogen. Als wij mensen denken dat we Bhagwan kunnen bevatten, is dat een hele grove misvatting van ons. Dat moeten wij zeker niet doen. Byapaka biswa roopa Bhagwana. Bhagwan is overal aanwezig. Tehi dhari deha charita kritinana. Die neemt een bepaald gedaante aan en hij doet een paar opvoeringen, toneelstukken. Hij vervult tijdelijk de rol van een normaal mens. Dat zegt Goswami Tulsidas Ji over Bhagwan Ram. Bhagwan Shankar zegt, er zijn diverse redenen waarom Bhagwan op deze aardbol gekomen is. We hebben ook mensen die zeggen, die geloven van, nee, ik geloof niet dat Bhagwan in een bepaalde gedaante kan verschijnen. Dan kun je heel terecht de vraag stellen van, als Bhagwan alles kan, waarom zou de Heer, het alziel, niet een figuur kunnen aannemen? En we moeten alert zijn om niet te bepalen wat Bhagwan wel en niet kan en wat hij wel en niet mag. Want dat is compleet buiten ons en gelukkig is dat wel zo. Bhagwan Shankar die geeft 5 voorbeelden waarom Bhagwan Ram op deze aardbol in een menselijk gedaante verscheen. Eerste was Jay en Vijay, die de vloek kregen van Sanak, Sanatan, Sanandan en Sanat Kumar. Ik heb een paar keer eerder al gezegd, wat in het hindoeïsme op het oog een vloek is, is achteraf bekeken een hele grote zegen. In het Nederlands hebben we een uitdrukking, het doel heiligt de middelen. Als die vloek er niet uitgesproken zijn geweest, dan zou Bhagwan misschien niet op deze aardbol zijn verschenen. Dan zou dat ons tekort zijn gedaan. Dus vanuit dat oogpunt, op zijn minst, is dat een hele grote zegen. Tweede reden was de shraap, de vloek van Brinda, een sati. Derde reden was de shraap van Narad Muni. Op de 4e avond hebben we besproken van hoe Manu en Satrupa, Manu, onze stamvader en zijn gemalin, een grote tapasya gedaan hebben. En dat zij door hun tapasya, door hun doorzettingsvermogen, door hun intense liefde voor Bhagwan, Bhagwan hebben gedwongen om een gedaante aan te nemen. Want op dat moment, toen Bhagwan zei van, hey, nu moet ik hun arbeid, wat ze zo lang hebben gedaan, in vervulling, iets door terug doen, hun arbeid moet nu beloond worden, hoorde zij een stem van, zeg, wat is jullie wens? En die wordt vervuld. En ze zeiden van, ja, dat is prima, maar wij willen u zien. Bhagwan zegt, maar ik heb geen gedaante, ik heb geen vorm. Hoe kan ik voor je verschijnen? Ja, dat kan wel.
de vorm die in het hart van Bhagwan Shankar aanwezig is. Die gedaante moet je aannemen. En dat is niks meer en minder als de vorm van Bhagwan Ram. Dus de Alheer verschijnt in die gedaante die in het hart van Bhagwan Shankar gesloten zit. En toen zij hun ogen openden, keken ze. Ze zagen inderdaad dat figuur, maar ernaast stond er nog één. Adi Shakti Masita. En zij zeggen van, wij hebben een wens, allebei, van wij willen een zoon als u. Dat is moeilijk, want er is maar één Bhagwan. Weet dat het hindoeïsme 100% monotheïstisch is. Het woord wat heel vaak in boeken geschreven wordt, goden, is absoluut, absoluut fout. Ik hoop dat we met z'n allen dit mee kunnen nemen. Dat is een schande waardoor wij Hindoestanen, Hindoes die deze traditie aanhouden, uitgelachen worden. Dat moeten we niet doen. Wat wij met goden bedoelen zijn hogere wezens. En we hebben ook geen half, nog kwart, nog 1/7 God. Echt niet. Het zijn hogere wezens. Dus laten wij dit alsjeblieft goed onthouden. En mensen die dat schrijven, even fluisteren van, vriend, geef het een andere naam. Bhagwan is één. Hij kan meerdere vormen aannemen uiteraard. Dus naast hem stond Adi Shakti Masita. En Bhagwan zei gelijk van, als ik op deze aardbol kom, zal zij tegelijk met mij komen. Weliswaar op een andere plek. Maar zij komt ook. Een van de redenen is van, als je een zoon krijgt, want zij wenst een zoon, dan wil je later, als hij op een huwbare leeftijd is, ook een mooie doelin voor hem. Dus die nam Bhagwan automatisch mee. Vraag 1 en je krijgt er 2. En op de 6e dag, gisteravond, hebben we het gehad over Ravan, Kumbhakaran, Vibhishan en zijn gehele leger. Ravan was in zijn vorig leven een geweldige raja die Pratap Bhanu heette. Pratap wil zeggen glorie en Bhanu wil zeggen de zon. In zijn ene leven was hij de verpersoonlijking van de zon. En een ander leven wordt hij Nischar. Rakshas heet Nischar. Nisi wil zeggen nacht en Char, degene die in de nachten lopen. Wat valt er te halen? Wat een contrast. Zij hadden ook een vloek gehad van heel veel Brahmanen. Want zij dachten van, hij geeft hun voedsel met heel veel vlees, maar ook vlees van Brahmanen. En daardoor hebben ze een vloek gekregen. En daardoor veranderen ze dan een ander leven in Rakshas. Een beetje raar dat iemand die compleet onschuldig is, in een ander leven Rakshas moet worden. Hoe kan dat? Hoe is dat te rijmen? Is dat rechtvaardig? Dat kan niet. Als je heel goed het verhaal leest, was hij van de buitenkant hartstikke vroom. Dat zijn onze latente neigingen, onze wasna's. Wij doen voorkomen alsof we heilig zijn, maar ondertussen als ik die persoon zie, dan steekt er een vlam in mijn hart. Dat hebben wij mensen. Laten we hopen dat het niet bij ons voorkomt. Of als dat zo is, probeer die weg te halen. We komen naar de mandir, maar als ik die persoon zie, ik laat het niet merken. Zo was Pratap Bhanu ook. Toen hij die kapot muni, als zijn guru erkende, zei hij van, ik wil een eeuwige jeugd. Ik wil al mijn tegenstanders kunnen verslaan. Je bent erg vroom. Maar jouw innige wens is, je wil iedereen verslaan. Eeuwig jong blijven. Heel veel roem en glorie hebben. Wereldse zaken. Als je een echte guru hebt, moet je niet om wereldse zaken vragen. Alsjeblieft niet. En de guru die dat inwilligt, kan nooit een echte guru zijn. In mijn taal heet hij dan guru. Nuanceverschil. Een guru is een kou. Een koe. Of een vee. Guru is vee. Pas op. Een echte guru geeft jou geen materialistische dingen. Behalve als je ziek bent, dat hij jou kan genezen. Maar hij, als een echte guru is,
of het een zij is, die zal jou echte kennis geven. Die zal jou leiden op het pad naar. En niet wereldse zaken willen inwilligen. Van ja, als je dat en dat doet, dan ga je dat krijgen. Uit de Romein kunnen wij opmaken van hoe iemand voor de buitenwacht erg vroom is. Want hij had honderden yagyas gedaan. Hoe diezelfde figuur met zijn complete volk in een ander leven raktjes wordt. Tot zover waren we gekomen. Eveneens hadden we even gelezen van hoe Ravan tekeer ging tegen mensen die vroom waren. Mensen die aan puja en paard en tapasya deden. Het lezen van goede dingen. Alles wat met ethiek en moraliteit had, te maken had, die werd met de voeten getreden. Alles wat met moraliteit, ethiek, puja, zaken waarmee wij mensen mensen worden, die werd echt met voeten getreden. En die mensen kregen ook zware straffen. Ik wil met u een stukje paard doen. Balkan, eerste hoofdstuk, onder 183. Ik zou Tirasi. Balkan 183. Hebben we hem? Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram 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 Baade khal bahu chor juara नहीं मातु पिता नहीं देवा साधु न सन करवा वही सेवा जिनके यह आचरण भवानी ते जान मुनि चर सब प्राणी अतिशय देख धर्म के ग्लानी परम सवित धरा गिर सर सिंधु भार नहीं मोहा जस मोहि गरुआ एक पर द्रोही सकल धर्म देखै विपरीता कही न सकै रावण भयभीता धेनु रूप धरि हृदय विचारी गए निज संताप सुनाय सिरोई काहुते कचुताज न होई श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम सुर मुनि गंधर्वा मिल करी सर्वा जे विरंचिके लो का संग गोतन उधारी भूमि बिचारी परम विकल भय सोका ब्रह्मा सब जाना मन अनुमाना मोर कछु न बसाई जा करी ते दासी सो अविनाशी हम रहू तोर सहाय धरनि धरि मन धीर कह बिरंचि हरि पद सुमिर जानत जन की पीर प्रभु भंजहि दारुण विपति सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल भवन य मंगल हारी द्रवहु सुदशरथ हरि रविहारी द्रवहु सुदशरथ हरि रविहारी
hier beschrijft Bhagavan Shankar aan Mata Parvati wat de kwaliteiten van een rakshas is. Manahu mata pita nahi deva, sadhun san karva vahi seva, jinke yah acharn bhavani, bhavani is Mata Parvati, te janahu nischar sab prani. Ik heb de eerste of de tweede avond ook uitgelegd. Een letter in de Hindi taal heet akshar. Een letter in de Hindi taal heet akshar. In een Nederlands letter. Ben je geschoold, dan heet het geletterd in het Nederlands. En het Hindi, als je geschoold bent, is het in plaats van akshar, sakshar. Geletterd, sakshar. Een mooie van de Hindi taal is. Als je dat woord sakshar omdraait, wordt het rakshas. Als jij je scholing, je kennis op de juiste manier gebruikt, ben je een sakshar. Maar gebruik je het voor slechte praktijken, dan word je een rakshas. Was nou rakshas alleen toen in de tijd van Ravan? Of maken we die ook in de huidige tijd mee? Ook in de is de Ramayan toen alleen voor die tijd geweest? Of geldt het ook nu? Zou het in de toekomst ook zo zijn? Ja, hè? Ik heb vanmorgen in de krant gelezen dat vandaag 70 jaar terug de bom op Hiroshima was gevallen. Een Japanse stad, Hiroshima, en voor de oorlog was het goed om het te beëindigen, maar Hiroshima telde op dat moment 320.000 bewoners. Met de bom gingen meteen 80.000 mensen dood en gelijk daarna binnen 1-2 weken nog eens een keer 60.000. Eén bom had gelijk aan 140.000 mensen het leven gekost. En de lieve Heer mag weten hoeveel met gehandicapt zijn achtergebleven. Jaren en jaren en jaren daarna. Degene die de bom gemaakt had, ik weet niet of hij zaakjes is of raakjes, neemt het voor uzelf mee. Niet iedereen die geschoold is, gebruikt zijn verstand voor de juiste praktijken. Dus de raakjes van toen wat in de Ramayana beschreven wordt, die leven ook nu. Waren 100 jaar terug ook actief, maar dat zal in de toekomst ook zijn. En mensen die hun kennis juist gebruiken, die vertellen het ons van, let op, let daarvoor op. Val niet in de trap. Zoals Panditji uitlegt van, pas op, alles hè, wat schuimt, wat Santiji gisteren vertelde. Is de kans erg groot dat je een hele enge ziekte kan oplopen. En dat moeten we dit soort mensen echt dankbaar zijn. Dit zijn onze rishis die het voor ons uitzoeken, want wij weten niet wat die kleine letters en die formules betekenen. Dit zijn de echte mensen die de maatschappij nodig heeft. Dat mogen ze dankbaar zijn. De aarde had zoveel te lijden onder de pressie van Ravan, omdat niks wat goed was mocht plaatsvinden, dat ze zegt van de last die ik van allerlei objecten van de bergen en de zeeën en de bomen en andere zaken heb, dat is voor mij normaal, maar deze paap, deze zonde die Ravan en de zijnen aanrichten, die kan ik niet meer hebben. En zij neemt de gedaante van een koe en zij gaat bij de deuta's en zij zijn allemaal dezelfde mening toegedaan. De aarde neemt de vorm van een koe aan en een koe in het Hindi heet go. En go mag je ook vertalen als go. We hebben het eerder ook gehad dat go, het woordje go, ook onze zintuigen betekent. Ja? En
zij neemt die gedaante aan en de aarde wordt ook gezegd dat het niks anders is als onze buddhi. Ik ben die doha, sumati dhenu suhai. Ik zal het morgen voor u opzoeken en meenemen. Dat de aarde in de filosofische taal onze buddhi is. En de buddhi zegt, je innerlijke mens, lees je innerlijke mens van, nee, deze paap, deze handel en wandel is voor mij niet meer te verdragen. En zij gaan naar Brahma. En Brahma is deuta van vichar, het onderscheidingsvermogen. En die zegt van, hé, inderdaad. En de deuta's, wanneer worden wij deuta's? Deuta's die leven in swarga. En hoe gaan wij naar swarga? Als wij goede activiteiten ontplooien. Als wij goede handelingen doen, gaan wij, wordt gezegd, na de dood naar het paradijs. En als je daar komt, word je een deuta. Dus de goede activiteiten zijn de deuta's. Als je geen goede handelingen kunt doen, dan gaat dat tegen je werken. Van ja, maar ik ben gewend om dat te doen. En omdat dat in de tijdperk van Rauwe niet mogelijk was, waren de deuta's in principe ook in opstand gekomen van ja, de goede handelingen kunnen niet meer ontplooid worden. Zij zijn bij elkaar gekomen en zij zijn gaan nadenken van hé, hoe wij dit probleem kunnen tackelen. Nu zijn de deuta's bij elkaar. Hiervoor gingen zij stuk voor stuk apart tegen Rauwen en de zijnen vechten. En zij verloren elke keer. En dan moet ik aan onze lieve Hindustanen denken. Als je 100 Hindustanen hebt, heb je 72 verschillende samaj's. En de ene samaj mag die andere 71 niet. Tenminste, lijkt mij soms zo. We zijn af en toe, ik weet het niet. We zeggen wel dat we met de juiste dingen bezig zijn. Maar zijn we misschien niet als een Pratabhanu bezig. Daarom heb ik u dit verhaal voorgelegd. En deze vraag stel ik, alles wat ik tegen u zeg, geloof het maar, stel ik eerst aan mezelf. Van hé, ben ik niet als een Pratabhanu voor de buitenwacht met chandan en tikka en mooiharige kant en zo, een perfect persoon, terwijl ik van binnen misschien anders ben. Hameen niet dharm par chalna sikhati roz ramayan. Hameen nij dharm par chalna sikhati roz ramayan. Sada subh acharan karna batati roz ramayan. Hameen nij dharm par chalna sikhati roz ramayan. Jinhe sansar sagar se utar kar paar jana hai. Jinhe sansar sagar se utar kar paar jana hai. Unhe sukh se kinare par lagati roz ramayan. Hameen nij dharm par chalna sikhati roz ramayan. Roz, elke dag, dat is zo essentieel. Dat houdt dus tevens ook in dat de kans erg groot aanwezig is dat we elke dag onnodige fouten kunnen maken. Hou het elke dag scherp van hé, ben ik steeds op de juiste weg? Ben ik niet uitgegleden door de glinster van de wereld, door de mooie praatjes, door de leuke dingen. Materialisme moeten we hebben, absoluut. Dat hebben we nodig. En daar is niks op tegen. Maar wees er niet gehaaid op. Als je het niet hebt, kiska telefoon, betabia. Acha. Nee? Dus daar moeten we alert op zijn. Willen wij op dit pad verder gaan? Als u dat niet wilt, prima. Daar bent u dus zelf degene die het besluit overneemt. Bent u zelf de baas over. Zij komen bij elkaar samen met Brahmaji. En die denken van,
wat moeten we nu gaan doen om dit grote probleem, want dit zijn de weldenkers van de wereld, want niet alleen wij lijden, elk wezen op deze aardbol die lijdt. Wij lijden sowieso onder, maar iedereen die met goede ideeën komt, die wordt vertrapt. Alles is in het verval die goede mensen voor ogen staat. Zij komen bij elkaar en zij zijn aan het beredeneren van ja, wij kunnen naar Bhagwan gaan, want altijd als de demonen de overhand krijgen, dan komt Bhagwan Vishnu, die incarneert. En omdat Bhagwan Vishnu de instandhouder is, die wil dat zijn kinderen blijven leven. Dus die is in principe de vader voor ons, die ons onderhoudt. En zijn gemalin heet Lakshmi. Dus zij voorziet ons van geld en allerlei andere middelen. Die is dan als de eerste die opkomt voor zijn kinderen. Toen zeg ik van ja, maar hij zit in Kshirsagar. En Kshirsagar is ver van hier. We hebben eerder besproken wat Kshirsagar betekent. Ja, maar wordt ook gezegd dat hij verblijft in Baikunt. En Baikunt wil zeggen, jaha kunthata na hai, jaha gadahapan na hai. Je moet slim zijn, ontwikkeld zijn, kenner zijn om daar te komen. Maar als je in verdrukking bent, dan kun je verstand niet 100% gebruiken. Dus wat moeten we nu doen? Toen zegt Bhagwan Shankar, Girja, ik was daar ook aanwezig. En omdat zij zo te lijden hadden onder Rawan en de zijnen, kan ik begrijpen dat zij op dat moment niet 100% nuchter konden denken. En dan zegt Bhagwan Shankar in de volgende Doha, 144, 84, plus 40. जाके हृदय भक्ति जसी प्रीति प्रभुतः प्रकट सदा तेहि रीति तेहि समाज गिरजा में रहे उ अवसर पाई बचन एक कह दिस ऑन द 44 एंड मोटे पारे गस फर्दर 184 बदूल एक नेचुरली या 184 en dan... Chaupai 3. Dan moet u bij 3 en 4 kijken. Nogmaals. Jake hridaya bhakti jasi priti prabhutah prakhat sada tehi riti tehi samaj girja main rahe hu avasar paai bachan ekata हरि व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट होहि मैं जाना हरि व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट होहि मैं जाना देश काल दिसि बिद सहु माई कहा हुसो कहा जहां प्रभु नाई अग जग में सब सहित विरागी प्रेम से प्रभु प्रगट जिमि आगी मोर वचन सबके मन माना साधु साधु कहे ब्रह्म बखाना सुनि बिरांचि मन हर्षतना पुलकि नयन बहनीर आस्तुति करत जोरी कर सावधान मति धीर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल भवन यमंगल हारि द्रवहु सुदशरथ गिर विहारि Een van de fantastische stellingen wordt hier weer genoemd, dat Bhagwan overal aanwezig is. Het hindoeïsme leert ons dat de creatie van Bhagwan niet los van Bhagwan is.
ऐसे बात नहीं कि भगवान कहीं और बैठल है, हम लोग कहीं और हैं। नहीं नहीं, भगवान इज इन अलस। दिस इज एन फ्रॉम द स्टर्कस्ट पुंटन uit het hindoeïsme, als je het hindoeïsme vergelijkt met andere religieën. En ik ga niks afkraken, maar wat hier staat, zul je elders niet vinden. Hier staat dat Bhagwan overal aanwezig is. Overal. En wanneer verschijnt hij, zoals in een stukje hout ook vuur verborgen is, alleen als hij de juiste warmte krijgt en met zuurstof, dan ontstaat er vuur. Evenzo als de vuur van je hart sterk genoeg is, dan kun je hem laten doen verschijnen. Dus bid tot hem met de juiste liefde. Eerder hebben we gehad dat Bhagwan in Kshir Sagar bevindt. Kshir betekent melk. En melk is symbool voor de meest juist zuivere vorm van liefde. Ik heb toen het voorbeeld aangehaald van moeders of een koe met een kalf. Als ze aan haar kindje denkt, aan haar kalfje, dan begint er spontaan melk te lopen. Nou, melk is dus binnen de Hindoe-filosofie de meest zuivere vorm van liefde. Bhagwan zegt, maak je hart een oceaan van melk, van liefde dus, en ik kom erop drijven. Dus als je prem, je liefde voor Bhagwan, voor de Heer, zo groot is, dan is hij gedwongen om te verschijnen. Dit is het advies die Bhagwan Shankar meegeeft, want hij heeft een geopende derde oog. Dit advies geeft hij aan de aarde, alle deuta's die daar aanwezig waren en Brahma. En zij volgen zijn advies op en hierna krijgen we een chande, een machtig mooie chande, die Brahmaji reciteert voor de Alheer. Een fantastisch mooie chande. Jai Jai Suranayak Jan Sukhdayak Pranatapal Bhagavanta Godvijahitkari Jai Asurari Sindhu Suta Priyakanta Palan Suradharani Adbhut Karani Haraman Jane Koi Jo Sahaj Kripala Deen Dayala Tarahu Anugrah Soi Jai Jai Avinasi Sab Ghat Basi व्यापक परमानंदा अविगत गोतीतं चरित पुनीतं माया रहित मुकुंदा जेहि लागि विरागि अति अनुरागि विगत मोह मुनि ब्रेमदा निसि व्यास रद्यावहि गुण गन गावहि जयति सच्चिदानंदा जेहि सृष्टि उपाय त्रिविध बनाय संग सहायन दूजा सो करहुँ अगारी चित्त हमारी जानिय भक्ति न पूजा जो भव भय भंजन मुनि मन रंजन रंजन विपति बरूथा मन क्रम वाणी छाड़ी सयानी सरल सकल सुरजूथा सारद श्रुति शेषा ऋषिया अशेषा जा कहूँ कौ नहीं जाना जेहि दीन पियारे वेद पुकारे द्रवहि शिशो भगवान भाव बार दिमंदर सब विधि सुंदर गुण मंदिर सुख पूजा मुनि से दस कल सुर परम भयातुर
नमतनाथ पद कन्या जानि सभय सुर भूमि सुनी बचन समेत सने गगन गिरा गंभीर भोई हरणि शोक संदेह सिया वर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल भवन मंगल हारी द्रवहु सुदशरथ हरि रवि द्रवहु सुदशरथ हरि रवि. Een hele mooie stoetie. Stoetie wil zeggen lofuiting. En een pratna is als je iets aan Bhagwan vraagt. Mijn pratna kartun je kardo. En stoetie is Bhagwan bewieroken. Zeggen wat allemaal, welke alle kwaliteiten van hem kun je beschrijven. Welke kwaliteiten die jij kunt benoemen. Als je die Bhagwan opzegt. Van Bhagwan, u bent hiertoe en daartoe in staat. En wat u allemaal niet gedaan heeft. Dit doet Bhagwan Brahma. Uiteraard was Shankarji daarbij ook. Met alle devtas en dharti. En toen Bhagwan zag van, hey, je hebt zoveel devote mensen die in de problemen zitten. En die hebben echt mijn hulp nodig. Op dat moment was er een Akashvani. Een heldere stem uit de hemel. En dan moet ik even teruggaan naar de Srimad Bhagavat Puran. We lezen het verhaal dat toen Kans zijn zus Devaki liet huwen met zijn vriend Vasudev, dat hij de koets van het bruid en bruidegom, zelf ter hand nam om een stukje met hun mee te lopen. En op dat moment was er ook een Akashvani. Van Kans, let op waar je nu zo blij bent om je zus en je bhanoi, hun achtste kind, wordt je dood. En we kennen het verhaal. Kans die pakt zijn zwaard en die wil zijn zus meteen doden. De vraag wordt gesteld, Akashvani, als hij dat gezegd heeft, dan zal het wel waar zijn. Anders wordt het nooit gezegd. Maar als het niet gezegd zou zijn geweest, zou het dan ook hebben plaatsgevonden? Ja. Ook wel, hè? Ja. Wat is dan het nut geweest van die Akashvani? Waarom moest dat plaatsvinden? Om? Aankomst, rakshaske waarschuw karoge. Ja? Mensen, dit is dus de diepe verborgen kennis vanuit het hindoeïsme. Bhagwan Shankar zegt aan Mata Parvati in het derde hoofdstuk in het begin: Uma Ram Gun Gurdha. Uma Ram Gun Gurdha. पंडित मुनि पावहीं बिरती पावहीं मोह विमूढ़ जे सुख न धर्म जे एक मुथेले फॉर स्पीकर ik kan het 1000 keer zeggen en precies op dit moment vergeet ik het. उमा राम गुण गूढ़ पंडित मुनि पावहीं बिरती Pavahi moor. Pavahi. Goed wil zeggen, het is verborgen. Het is geheim. Je kunt het niet zomaar ontrafelen. En Shankar Bhagwan, helemaal in het begin van de Aranyakanda. Uma Ram Gun Goed. पंडित मुनि पावहि बिरति पावहि मोह विमूढ़ जे हरि विमुख न धर्मरति. Met andere woorden, als je niet op het pad van Bhagwan bent, als je niet op pad van satsang bent, aan devotie, aan puja,
aan lezen, aan vragen, aan bediscussiëren, dan zul je Bhagwan nooit kunnen doorgronden. Waarom is die Akashvani noodzakelijk geweest? Devaki was een heel vrome vrouw. En dat was ook Vasudev. Want zij worden later de ma en pa van Bhagwan Krishna. Je wordt niet zomaar de ouders van Bhagwan Krishna. Als die Akashvani er niet geweest zou zijn, zouden ze altijd hebben gedacht van iedereen zegt dat Kans een verschrikkelijk persoon is. Maar kijk, daar heeft hij wel goed geacteerd. Want hij heeft na ons huwelijk, ons Rut met zijn eigen handen een heel stuk begeleid. Dus als die persoon in en in slecht zou zijn geweest, dan had hij dat niet gedaan. Is dit te begrijpen, dames en heren? Gelijk een waarschuwing voor u allen. Zet uw telefoon uit, alsjeblieft. Als dat vergeten wordt. Af en toe vergeet ik het ook. Maar zet hem alsjeblieft op trillen. Als die Akashvani er niet was geweest, dan had het volk die daar aanwezig was, maar zeker Devaki en Vasudev, meegenomen dat Kans ergens toch goed is. En een tegenstander van Bhagwan is van A tot Z niet goed. Ga dus alsjeblieft ook geen goede kwaliteiten achter Ravan zoeken. Alsjeblieft niet. Ga het niet verdoezelen. Ga het niet mooi maken. Ravan is de verpersoonlijking van het kwaad. En soms krijg ik boeken onder ogen waarin men dat toch probeert aan te geven dat hij toch wel goed was. Besteed je energie aan goede zaken. Ravan is de verpersoonlijking van alles wat slecht wordt gezien vanuit Goswami Tulsidas en de Ramayan. Probeer dus zijn slechte kwaliteiten toch niet een positieve draai aan te geven. Ik lees dat soort boeken niet, ik gooi het gelijk weg. Anders kan ik straks ook denken van, hé, misschien heeft Bhagwan toch een fout gemaakt. Er was een keer iemand die tegen mij zei, Bhagwan Ram heeft listen gebruikt om Ravan te verslaan. Anders had hij dat nooit kunnen doen. Dan moet ik piercen, Bolto. En als ik dat tegen u zeg, dan moet u wel alert worden. Hij zei van als Bhagwan Ram geen listen zou hebben gebruikt, had hij Ravan nooit kunnen verslaan. Ik zeg van, in hoeverre heb je de Ramayana gelezen? Nee, ik heb niet gelezen. Ik zeg van, en welke pandit heeft jou dit verteld? Nee, geen pandit, ik heb het niet gevraagd. Ik zeg van, welke Ramayana-lezer Satsangi heeft jou dat verteld? Nee, niet. Ik zeg van, in hoeverre heb je Hindi gelezen? Ik heb zoveel Ramayans thuis, je krijgt eentje van mij in bruikleen. Nee, ik ken geen Hindi. Ik zeg van, oh, hoe kom je erachter? Bole hamar buddhi bole. Ik zeg, ik ben u dankbaar dat dit soort deustas in onze maatschappij leven. Wat moet je zeggen? Soms moet je een gadha met een bloemenkrans versieren. Van, wat moet je tegen dit soort mensen zeggen? Dat is toch één en één triest, dames en heren. Hindoeïsme is iets voor geschoolden, zeer goed geschoolden, wil je het begrijpen. Wat ik dus wil aangeven, als die Akashvani er niet was geweest, dat mensen zouden hebben kunnen denken van, die goede, of die Kans is ergens toch goed. En mensen die ouders gaan worden van Bhagwan Krishna, moeten dat idee nooit gaan omhelzen. Laat duidelijk zijn wie Kans is. En gelijk daarna trok hij zijn zwart om diezelfde zus te doden. Daar kwam dus de ware Kans naar voren. En dat heeft Bhagwan hun laten zien van, kijk wie Kans nou daadwerkelijk is. Dus vrome mensen die worden op dit soort momenten gered. Daar is dus die Akashvani geweest. Daarvoor is hij geweest. En echt niet om Kans te waarschuwen. Dat hij ook dat erachter kwam, dat is een bijvangst. Maar het hoofddoel was om de mensen, met name Devaki en Vasudev,
alert op te maken van pas op met wie jij te doen hebt. Hier is er een Akashvani. En wat zegt die Akashvani? Shri Ram Jai Ram Jai Jai Ram. पहु मुनि सिद्ध सुरेशा तुमहि लागि धरहु नर बेसा अनसन सहित मनुज अवतारा मनुष्यसन तख्त करवा कश्यप अदिति महा तप कीन्हा तिन कहु मैं पुरब वरदी ते दशरथ कौशल्या रूपा कौशलपुरी प्रगट नर भूपा तिनके गृह अवतर ओ जाई रघुकुल तिलक सुहारहु भाई नारद बचन सत्य सब करिहौं परम सति समेत अवतरहौं हरिहौ सकल भूमि गरुआई निर्भय हो देव समुदाय गगन ब्रह्म बाणी सुनि काना तुरत फिरे सुहृदय जुड़ाना तब ब्रह्मा दर नहीं समुझावा अभय भय भरोस जिया निज लोक ही बिरंची गे देवन इह सिखाय बानर तनु धरि धरे मोही हरि पद सेवहु जाय सियावर राम मेरे प्रभु राम जय जय राम मंगल भवन मंगल द्रवहु सुदशरथ अजीर विहारी द्रवहु सुदशरथ अजीर विहारी द अनवेशगण दार दी वारे ब्रह्मा शंकर भगवान द देवतास धरती माता द मुनिस एंड द सिद्ध दी होर्डन आउट द हेमलसे स्टेम फ्रॉम वेस गरुस्ट इक सल एन मेंसलिक गेदांते आननेमे एंड ik zal in de Suryavans, in de stam van de Surya, verschijnen. We hebben net bediscussieerd dat Ravan een nischur is. En Bhagwan is dus de tegenpool. Dus de, als de ene de aanbidder is van de nacht, zal Bhagwan de aanbidder worden van de zon, Surya. Op ek jab nischur het, dusra Suryavansi hoga. In de koel, hè, in de stam, in de familie van, of het geslacht van de Surya-aanbidders, wordt Bhagwan Ram geboren. Of die gaat dan geboren worden. Aaj andhere me hai hum insaan, gyan ka suraj. Gyan ka suraj. Suraj is dus het symbool voor gyan. En Bhagwan is dus de verpersoonlijking van de juiste gyan, kennis. Kashyap Aditi Mahatapkina Tinke Kahu Mai Pura Bardina. Behalve aan Manu en Satrupa heeft Bhagwan in het verleden ook aan Kashyap en Aditi, ook aan Rishi met zijn gemalin, ook deze wardaan, deze gunst, de zegen gegeven van ik zal eens een keer als jullie zoon verschijnen. Te Dasarat Kausalya Rupa Kosal Puri Prakate Narbhupa. Bhagwan Ram, he, die zegt van oké, okay, ik ga later als zoon van Dashrath en Kausalya komen. En dan gaan we heel even terug naar 179.1.2. Balkand. 179.1.2. En houd die bladzijde vast wat we net hebben gelezen. Hier wordt aangegeven van wat Ravan en de zijnen zijn. 179. Sukh sampati suta sena sahai jay pratap bal buddhi badai nij
नूतन सब बाढ़त जाई जिमि प्रतिलाभ लोभ अधिकाई। एक बार फिर पढ़ते हैं, सुख संपत्ति सुत सेन बढ़ाई जय प्रताप बल बोधि बढ़ाई नित नूतन सब बाढ़त जाई जिमि प्रतिलाभ लोभ अधिकाई। सुख गेलुक संपत्ति इज रैकडोम। इन हिंदुइज्म हैव फॉर रैकडोम drie woorden: dhan, daulat en sampatti. Dhan is datgene wat u verdient en dat normaal is om mee te overleven. He, u verdient een salaris en dat is net genoeg om mee het leven te leiden. Dat raakt op. Dat is dhan. En daulat wil zeggen dat je een deeltje opzij kan zetten. Wat rekening met dat hele bij? Dat is daulat. Ook een laal hè, met een rode pen. Zoek sampatti. Dus je hebt dhan, je hebt daulat. En sampatti wil zeggen, je hebt zoveel rijkdom dat je het niet kunt opmaken. Stel hè, dat je meneer Albert Heijn heet, of een of andere Heijn. Dan heb je nu zoveel rijkdom dat je in dit leven dat geld niet kunt opmaken op een normale manier. Je kunt in één keer vergokken. Maar ik bedoel op een normale manier. Dus Rawan had geluk, hè, zoek, welzijn, sampatti, zoveel rijkdom, dat hij niet kon opmaken. Soet, kinderen, sen, het leger, en suhai, en helpers. Dus niet alleen het leger diende hem, maar ook zijn praja, het volk. Jai, overwinningen, prataap, glorie, bal, takat, hè, kracht, buddhi, kennis, want, en badai, zijn roem. Buddhi is zijn kennis, want Rawan was ook kenner van de Ved. Zeer ontwikkeld. En we hebben net gezien van, je kunt ontwikkeld zijn. En als je kennis goed gebruikt, is het Sakshar. Hij is ontwikkeld, maar hier gebruikt hij andersom, vandaar raakjes. En tel even de woorden. Soek, sampatti, soet, sen, suhai is 5. Hè? En dan jay, pratap, bal, buddhi, badai. Hoeveel is dat? 10, hè? En hoe gaat de vader van straks Raam heten? Dasrat, hè? En 10 het Hindoestaans is das. Rat is symbool voor dharma. Ja? Dus, de tegenstander in principe nu al is ene die das is en die had toevallig ook 10 hoofden, hè? Wat zouden die 10 hoofden voorstellen? Dat zijn deze 10. Dit is filosofie, dames en heren. Er is nooit iemand geweest met 10 hoofden tegelijk. Als je zo'n persoon ziet, krijg je meteen hartaanval. En de mensen van Lanka hebben het niet gehad. Dus dat wil zeggen, het is symboliek. Nooit het hindoeïsme letterlijk nemen. En daardoor krijgen wij vragen van hoe kan dat nou? Ja, is nonsens. Is nog erger als een sprookje. Omdat wij de zaken letterlijk vertalen. Dit zijn die 10 hoofden van Raven. En hij wil geen één opgeven. Wil jij je roem opgeven? Nee. Wil je zonen opgeven? Nee. Wil je leger opgeven? Nee. Wil je overwinningen opgeven? Nee. Wil je rijkdom opgeven? Nee. Dat zijn dus de 10 hoofden. Zouden wij ook dus Rawan kunnen worden? Ja, hè? Ja. Is dus de Ramayana tijdloos? Ja. Ja. De Ramayana leert ons, en daar kunnen we weer eens lezen, mooie van de Hindi taal, niet nutan, niet wil zeggen elke dag, nutan is nieuw, nutan is nieuw. Sab baadhat jai, het naam alleen maar toe, Jimi prati laabh moeten we hebben. Voordeel moeten we hebben. Maar die laabh moet geen loob worden. Moet geen hebzucht worden. Voordeel moet je hebben. Je moet winst maken. Maar je moet niet hebzuchtig worden.
En kijk maar, in het Hindi is het verschil tussen laab en lob maar één klein stokje. Degene die Hindi kennen. Qua schrijfwijze is het verschil niet groot. Dus je moet heel alert zijn dat je winst die je behaalt, die je ook behalen moet, geen lob wordt. Pas op dat je niet hebzuchtig wordt. Want dan ga je beginnen te treden in de voetsporen van Ra'en. Zien we dit? Dus die 10 hoofden die hier besproken is in de Ramayana van Raven, die kunnen wij mensen allemaal krijgen. Daarom is dus de Ramayana tijdloos. Het is niet alleen historie. Het is ook historie. Maar adhyatmik, filosofisch, is dat uw en mijn verhaal. En laten we een beetje raam worden. Laten we alsjeblieft een beetje raam en de zijne worden, in plaats van rauwen en de zijne. Vandaar dat het woordje ayan ook spiegel betekent. Van hou continu een spiegel voor je. Van hé, ben ik nog steeds op de juiste weg? Op de weg hè, naar het oerwoud vraagt aan Bhardwaj Bhagwan Ram, main kidhar se jaun? Welke weg moet ik nemen? Want er zijn vele wegen. Kijk maar naar de reclames op de tv. Koop een staatslot. Koop een vriendenlot. Koop een dit lot. En hoeveel gokhallen. He? Mooie reclames. En mensen in keurige pakken. De verleidingen zijn erg groot. En alleen die echt he, met beide benen op de grond staan, die kunnen onbewogen verder. De verleidingen zijn heel erg groot. En die nemen schijnbaar met de dag toe. En deze zeep die Ramayana heet, kan ons verstand continu, als we het goed gebruiken, schoon blijven houden. Bhagwan zegt, dat stem zegt van, als de tijd daar is, dan zal ik als zoon van Dasharathji verschijnen. En hij zegt, ik zal ook de wens die Narad had in vervulling doen gaan. Met andere woorden, die vloek van Narad van hé, jouw gemalin gaat ook ontvoerd worden. En mensen, zeg maar bonders in dit geval, hè, in de gedaante van een bonder, die gaan jou helpen om haar terug te vinden. Bhagwan zegt, van als ik kom, dan kom ik niet alleen, maar ook met mijn attributen. Met broers. En wat zijn de attributen van Bhagwan? Zank, chakra, gada of kamal. En wat, ja, wat betekenen deze vier? We zien heel vaak een murti van Bhagwan met vier handen. Hè? In de ene hand zie je de zank, andere chakra, ene gada, de knots en de kamal. Wat betekent dat? De zank is wit. Wees schoon. Heb een zuiver geweten. Wit dus is symbool voor een zuiver geweten. Bhagwan zegt, als je van mij houdt, moet jouw geweten ook zuiver zijn, schoon zijn, rein zijn. Zeg niet A met de bedoeling B of C of D, of misschien nog erger. Wil je tot hem komen, dan zal dat als eerste zuiver moeten zijn. Een chakra die draait continu. Wees actief in je karma. Nogmaals. Ram ne has kar sab sukh tyage. Tum sab dukh se dhadke bhaage. Krishna ne karma ki reet sikhai. Tum Krishna ne karma ki reet sikhai. Tumne farz se haath churai o Ram duhai. Wat leert Bhagwan Ram en Krishna aan ons? Als er problemen op je weg tegenkomen, hè, omhelzen. Als het goed is, kom je daar veel sterker uit. En Krishna Bhagwan leert ons om actief te zijn. Verlaat je plicht niet. Dat maakt van jou een mens. Krishna ne
karm ki rite sikhai. Ga jezelf niet afkeuren of wat dan ook. Zeg niet mijn knie doet pijn. Dat ga je een dag echt krijgen. Moet je niet doen. Was paap, is paap, zal paap blijven. Wees de Heer dankbaar dat je gezond bent en kunt werken. Hame niet het dharm per chalna sikhati roz ramayan. Die chakra is symbool van wees continu actief. Want de chakra is constant in beweging. Een mooie gedachtegang, hè? En die knots is wees paraat. Als je problemen voordoen, wees bereid om te vechten. En niet letterlijk vechten met een pistool of een mes. Problemen. Tegen problemen die wij elke dag meemaken. He? Ga ze tegemoet. Als een echte kerel. Uiteraard ook als echte vrouw bedoel ik. He? En die kamal is symbool voor teerheid. Wees op momenten ook zacht. Teer. Zoals een man, een vrouw, zoals een papa of een mama kan zijn. Zoals een guru, een chela kan zijn. Zoals een oudere broer of zus voor haar broer of zus kan zijn. Wees ook mens. Wees ook humaan. En iedereen die een kamal ziet, die wordt blij. Laat een ander ook een smile op hun gezicht krijgen door jou, door mij te zien. Dat is de boodschap hierachter. Eén van de boodschappen die ik begrijp. En iemand die nog verder is, die zal u nog 5 andere voorbeelden kunnen geven. Maar dit is voor mij te snappen. En als we dit snappen, dan zien we hoe menselijk, hoe mooi de boodschappen uit het hindoeïsme zijn. Laten we dit alsjeblieft begrijpen en een deel ervan eigen maken. Want als je het helemaal eigen maakt, word je helemaal Bhagwan. Ik hoop het voor u, maar ik denk dat er daartoe nog een lange weg is. Bhagwan zegt, als de tijd daar is, en dat zal niet veel lang gaan duren, erg lang gaan duren, dan verschijn ik en ik zal de probleemveroorzakers van jullie weghalen, lees doden, of tot inkeer brengen. En dan hebben we daar een heel mooi woord. Harihau, leest u met me mee, heel langzaam. 1, 2, 3, de vierde chopai van 186. Vierde chopai van 186. Harihau sakal bhumi garuai nirbhai hohu deva samudai. Samudai wil zeggen alles. Compleet, iedereen. Van ik zal de problemen wegnemen. Harihau sakal bhumi garuai. Ja, alle problemen van de wereld, van deze aarde, zal ik weghalen, wegnemen. Nirbhay. Wees onbevreesd. Hohu deva samudai. Word onbevreesd, iedereen. Hè? Gagana brahma bani sunikana. Zodra ze dit hoorden, turat phire sur hirday judana. Meteen, al die devtas die in de problemen waren, keren gelijk terug. Van nee, Bhagwan zal nu alle problemen oplossen. Ik heb dus niks meer te doen. Werkeloos. En dat is een paap volgens het hindoeïsme. Als je werkloos bent, dan kun je niks aan doen. Maar word niet werkeloos. Is een paap, onthoud dit. Hier gaan ze Bhagwan de probleem doorkerde. Dat gaan we goed doorkerken. Zo zijn wij mensen. Wat zegt Brahma hier? Tab Brahma dhar nahi samujava abhay abhay bharos jiya aap. Hij zegt van, weet dat dit echt gaat gebeuren, maar nijelo kahi biranchige devan ihai sikhai banar tanu dhar dhari mahi Haripad seva hu jai. Word niet werkeloos. Neem de gedaante van een baner en wacht tot Bhagwan komt en ga hem helpen. Wij hoeven Bhagwan niet te helpen, maar wij moeten ook niet werkeloos worden. Denk aan het verhaal van Bali en Sugriv. Bhagwan zegt Sugriv, morgenochtend zal ik met 1 pijl Bali, jouw broer, jouw vijand doodmaken. Maar de volgende morgen zegt Bhagwan, Bali, of Sugriv, ga Bali uitdagen. Sugriv zegt, Bhagwan,
U zou hem toch doden? Ja, beta, dat ga ik ook doen, maar jij moet ook geen kaamtjoor worden. Jij moet ook iets doen. Ga eerst zelf wat doen en ik zal jou daarna helpen. Ik ken een heel mooi verhaaltje. Er waren een vader en een zoon. En die hadden heel veel vracht geladen op een ossenkar. En zij reden over een modderig pad. En ineens kwam dat karretje vast te zitten. Bijlgari, dasge. En zij waren grote pujaris van Hanumanji. Jai Hanuman, Gyan Guna Sagar, Jai Kapishati, Huloka Ujagar. En continu bidden. En Hanumanji sunat ook haar kaan pakge. Kennen we die uitdrukking? Uiteindelijk komt hij met zijn gada en dam, slaat hij op de ruggen van vader en zoon. En zij open hun ogen en die zegt van Hanumanji, waarom doet u dit? Wij vragen u om die kar, wat vast is gelopen in het modder, voor ons weg te halen. Die zegt, gada haal ook, denk je dat ik het ga doen? Doe het zelf in mijn naam. En kijk wat er dan gebeurt. En zij zeiden, Jai Bajrangbali. En zij hebben die kaart zelf uit het modder kunnen halen. Hindustanen, denk niet dat Bhagwan onze problemen gaat wegnemen voor ons. Heeft hij nooit gedaan en gaat ook niet doen. Zijn naam helpt ons om extra kracht te krijgen. Doe het zelf, maar neem de naam van Bhagwan ook in je mond. Die geeft jou extra kracht. En daarom hou ik niet van deze bhajan, ki Bhagwan hamar samsaar ke dukh door kar de. Kyunki Bhagwan ye kaam nahi karta. That is mijn belief. Hoeft niet van de uwe te zijn. Daar geloof ik niet in. Want dat maakt van u en ons een kaamchoor. Weet u, Hindoes geloven in reïncarnatie. En dat is perfect. Ik geloof er ook absoluut in. En ik geloof er niet in, ik weet dat het zo is. Maar laat niet de reïncarnatiegedachte jou weerhouden om zaken die je in dit leven kunt voltooien, te zeggen van, akirp hier ab te karden we. Door deze gedachtegang zijn er miljoenen mensen niet tot die ontplooiing gekomen waartoe ze wel in staat zijn geweest. En dat is in mijn optiek paap, kaamchoor, jangerchoor. Dat moeten we niet doen. Daardoor, wij waren zo ver vanuit India bekeken in de 19e eeuw. Maar ineens hebben wij een dhaal gebruikt, Kaljuk hè. En ik kom toch terug. Als ik het nou niet afmaak, dan doe ik het in een ander leven. Dat moet niet iets zijn om jezelf te verbergen. Niet doen. Ga het niet misbruiken. Dus Bhagwan Brahma zegt, Vicharke Devta, van wacht op. Wacht even, Bhagwan zal die problemen wel wegnemen, maar wat is jouw deel dan? Neem dus die gedaante van de bander aan en wacht tot Bhagwan op deze aarde verschijnt. En dat hebben ze dus ook opgevolgd. Van ja, inderdaad, ik moet ook aan dit proces actief deel gaan nemen. Wie waren nou die banders? Devtas, hè? En wie zijn devtas? Mensen die punya doen. Want swarga mein kab hum log pahunchila? Jab punya karte hain, en punya heet in Nederlands verdiensten. Als we goede verdiensten hebben, gaan we naar swarg, naar het paradijs. En iedereen dus die heel veel punya heeft, die gaat naar het paradijs. En als je in het paradijs komt, ben je een devta. Maar als je nog niet gestorven bent, en je bent nog op aarde, en je hebt allemaal goede verdiensten, dan ben je ook een devi of devta. Klopt dat? En deze devta's hebben toen in de gedaante van bander Bhagwan geholpen. Tussen aanhalings- en sluitingstekens. Dat is niks meer en minder als datgene wat u en ik misschien hier ook aan het doen zijn. Dit zijn de werken van devta's. Helpen om mensen op het juiste pad te krijgen. En de kwaliteiten die van mensen tot demonen, tot raakjes, tot raven en ko maakt, op de achtergrond te doen gaan, dan wel helemaal weg te nemen. Gebruik je kennis en kunde
voor positieve dingen. Dat maakt van u en mij tot een delta. Als we datzelfde doen voor slechte dingen, dan zijn u en ik ook raakjes. En weet dat het werkeloos toekijken niet samengaat met de Hindoe-filosofie. Niet met datgene wat Brahma aan ons voorschrijft. Niet datgene wat Krishna Bhagwan of Bhagwan Ram of Shankar of Ma Durga aan ons voorschrijft. Als je gezond bent, wees blij. Ga in de ziekenhuizen. Ga in de verzorgingscentra. En kijk naar die mensen. Dank God dan op je knieën dat je gezond bent. Wees blij dat je mag werken. Aan mij wordt gevraagd, hoe lang moet je nog werken? Ik hoop nog minimaal 25 jaar. Oh, raar. Ik zeg van, jongen, besef dat ik die tijd dan gezond ben. Zowel geestelijk als lichamelijk. En wat is dan groter dan je goede gezondheid, zowel fysiek als mentaal? Je hoort erbij. Je gaat een paar centjes meer verdienen. Wat moet je nog meer? Ja, misschien moet je wat meer vrije uurtjes hebben. Maar ik heb totaal geen hekel aan werk. Niet doen. Wees blij dat je dat kunt. En zet je beste beentje voor de maatschappij waarin je leeft. En dat maakt niet uit of je hier leeft of in Timbuktu. Maakt totaal niks uit. Zet je in voor de maatschappij, want de maatschappij heeft ons van alles aangeboden. Wij hebben een straat nodig, de maatschappij zorgt voor bestrating. Wij hebben scholing nodig, de maatschappij zorgt voor een school. Dit is de kunde die ik van mijn guruji heb geleerd. Die zegt van Beta, voor je geboren was, heeft de maatschappij ervoor gezorgd dat er voor jou een school is. Word je ziek, is er een ziekenhuis voor je. Dat is een dokterspost voor jou. Heb je problemen qua bewaking, veiligheid? De maatschappij heeft gezorgd voor de politie en ambulance en noem het maar op. Wat is jouw bijdrage? Zeg niet wat de land mij te bieden heeft. Nee, zeg wat ik aan het land te bieden heb. Dat maakt van ons een beter mens. Daar begint het mee. En als het even kan, goede activiteiten als puja, paard, satsang, lezen, lachen. Laat mensen blij worden. Word een kamalkipgoel. Ik wil het vanavond hierbij laten. Want ik heb nog 3 dagen. Dus ik moet wat stof overhouden. Hebben we Shambhai. Ik wil afsluiten met een bhajan. भैया बजा देना तो एक भजन करेंगे बोलिए श्यावर रामचंद्र भगवान की जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम जय जय पावन सीता
यदुनंदन जय घनश्याम रुक्मणि वल्लभ राधेश्याम जय नंदन जय घनश्याम रुक्मणि वल्लभ राधेश्याम जय जय रघुपति राघव राजा राम मधुसूदन जय गोपाल जय मुरलीधर जय नंदलाल जय जय गोपाल जय मुरलीधर जय नंदलाल जय जय रघुपति राघव राजा पावन सीता जय दामोदर कृष्ण मुरार देवकी नंदन सर्वाधार जय दामोदर कृष्ण मुरार देवकी नंदन सर्वाधार जय जय रघुपति राघव राम पति पावन सीताराम जय गोविंद जय गोपाल केशव माधव दीन दयाल जय गोपाल केशव माधव दीन दयाल जय जय रघुपति राघव राम पति पावन सीताराम जय जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम बोलो पतित पावन सीताराम बोलो पतित पावन सीताराम बोलिए सियावर रामचंद्र भगवान की जय। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आशा है कि जो मैं कोशिश किया बताने को समझ में आई हुई होगी और इसे जीवन में अगर अच्छा लगे अपनाने की कोशिश करें। आसत यू खुद de boodschap goed is overgekomen, u heeft kunnen begrijpen. Probeer, als dat goed is, ook eigen te maken. Dames en heren, een van ons streven is dat er in elk gezin een Sri Ramcharitmanas en een Srimad Bhagavad Gita aanwezig is. We hebben hier Ramayana, zowel in het Nederlands als in het Hindi. Het Hindi-exemplaar kost €15 en ik heb hier Bhagavad Gita's, kost u €5. Als u het wil hebben, alsjeblieft, u kunt het ook cadeau doen. Probeer in elk gezin minimaal van allebei één exemplaar te hebben. En degene die geen Hanuman Chalisa heeft, als u behoefte heeft, krijgt u zo één van mij. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamachate Purnasya Purnamadaye Purnameva Vashishate Om Shanti Shanti हरि ओम परमादेव पंडित ओम जय जगदीश स्वामी जय जगदीश भक्त जनों के संकट Oh,
ओम जय जय